ja, Bradanga Sanjau, de Baka Cultuur TV speciaal voor jou hier op de Haagse Markt. Haagse Markt, een grote markt hier in Den Haag. Den Haagmarkt waar heel veel mensen hun spullen komen halen. Dagelijkse spullen. Maar ook natuurlijk voor een leuk babbeltje. En wij van Cultuur TV zijn vandaag hier om te praten met de mensen, vooral Surinamers. Om te kijken hoe hun dag is weer vandaag. Er veel gebeurd. Heel veel zelf om te kijken wat de mensen ervan hebben meegekregen. Dus we gaan kijken. En ieder in Suriname ook nog gecondoleerd met het heengaan van de heer Santokki, ex-president Suriname. Goed, we gaan kijken wat de mensen zeggen. Ik volg jullie regelmatig dus. U volgt ons regelmatig, mensen. U hoort dat Cultuur TV speciaal voor jou hier op de markt. En we zijn blij te zien. Dag meneer, wat is uw naam? Het is Verwij. Heer Verwij, mevrouw. Ik ben Johnson, maar getrouwd Verwij. Trouw Verwij, gezellig hier op de markt. Wat doet u vandaag hier allemaal? Nou, een beetje rondkijken, hè? Een beetje hier en daar snuffelen. Mijn dochter is psycholoog geworden, dus daar zijn we een paar spullen voor haar kopen. Gefeliciteerd. Ja? We kijken, zo meteen gaan we verder op kijken naar kleding en zo. Maar voor de rest komen we er regelmatig, elke zaterdag. Elke zaterdag. Uit Rijswijk, hè? Uit Rijswijk zijn jullie. Rijswijk, ja. Hoe lang zijn jullie al in Nederland? 60 jaar. 60 jaar. Ja, dat is lang hè? Ik kwam met de boot. Met de boot. En hoe was het dan? Oh jee, je wordt ziek. Je geeft over. Je gezicht wordt zo groot. Ja, zeeziek, ja. Met de boot. En gaat u vaak nu met het vliegtuig? Vliegtuig, ja. Hoe vaak gaat u naar Suriname nu? Ja, vaak 4 keer per jaar. 4 keer. Elk jaar zo'n We beetje. trappen een huis Of daar, om de dus 2 daar. jaar, maar meestal gemiddeld zijn we wel in, Ieder jaar. voor een maandje, anderhalf. Dan blijft u hoe lang blijft u in Suriname als u gaat? Maanden. 4 maanden. Nee, geen 4 maanden, anderhalve maand. Anderhalve maand ongeveer. Oh, anderhalve maand. Ja. Vorige keer we bleven te lang. Nederland bleven we weer zo lang weg, maar de laatste jaren dan... Maar u bent gepensioneerd, even terecht. U bent gepensioneerd, u mag langer blijven toch? dat klopt wel, maar over het algemeen, ja, je hebt ook hier je werkzaamheden en noem maar op. En je hebt de kerk, Kerk vooral, weet toch? ik veel. Dus die moet je ook tegemoet komen. Hè? Oké, de kerk en dat soort dingen. Maar Ook helpen in de kerk. ook helpen. Mag je niet verwaarlozen. Hobby's mag je niet verwaarlozen, dat is belangrijk. En volg je de situatie zo'n beetje Suriname. Ja, ja. En helaas, de president, ex-president, is overleden. Hè? Gecondoleerd. Gecondoleerd. Ja Is hoor. tot hoger leven opgeroepen. Maar ja, dat staat ons allemaal te wachten. Hè? Ja, iedereen, hè? Je kan er niet omheen. Iedereen zit in de wachtkamer. Zit in de wacht, klopt, heel mooi gezegd. Ja. Dus wat dat betreft... Maar meestal verwacht je dat mensen, als je kijkt naar de vorige presidenten, die hadden een hogere leeftijd. Ja, kijk, als je hoge verwachtingen hebt Maar niemand had en, van en, hem verwacht en het hoor. gebeurt niet, ja, Plotseling. dan moet je maar bij neerleggen. En plus heb ik een broer gehad Ja. met die toestand met het vliegtuig dat neerviel. Hè? Ja, ik heb een broer ook gekend. Was het een shock? Johnson, ja, Johan Johnson. En waar was hij toen te horen? Wij woonden hier nog. Ik kreeg dat heel ding zo in mijn gezicht, geestelijk. Oh, van tevoren. Ja, van tevoren zag ik een hele grote vlam in mijn gezicht. Heb ik gegeld, vraag hem. Ik zeg, "Hoe?" Ik zeg, je gaat naar je werk, maar je zal het horen. En het is ook gebeurd. Zo, dus een soort voorgevoel, wat was het? Ja, geestelijk. Geestelijk. Ja. De kerk. Ja, de kerk heeft voor me gebeden en alles zo. Maar goed. Want je ziet dat Suriname, we volgen die ontwikkeling, ook zijn we hier. En we lukken Sani. Ja, we horen alles. Ja, zeker. En heeft nog mensen daar. Ja, zeker. Familieleden daar nog. Dus dat het ook nog trekt, hè. En ik heb een grote familie, dus wat dat betreft wil je ze ook niet verwaarlozen, hè. Oké, mooi. Je gaat vaker naar Suriname. Ik ben nu op de markt. Wat schaft de pot vandaag? Nou, ik denk dat ik vandaag wat vis klaar ga maken. En daarnaast wat groenten natuurlijk, hè. Oh, jullie hebben ook vasten, hè? Want gisteren was Goede Vrijdag en dan is het alleen maar vis. Ja, zonder meer. Ja, want dan eten we geen vlees. Geen vlees, nee. Alleen maar vis. Heel mooi gezegd. Ja.
Nee, goed, ik vind het leuk om met jullie te praten. U mag de mensen in Suriname groeten of waar dan ook ter wereld. Ja, van hieruit zou ik willen zeggen, mensen in Suriname, hou je haaks. Wees heel goed op elkaar en kom elkaar tegemoet. Verwaarloos elkaar niet. En ik zou zeggen het beste en prettige dagen verder bij deze. Ja, u mevrouw, heeft u nog iemand die u wil groeten? Nou ja, ik groet allemaal daar, al die nichten van me en broer. Ja, allemaal. Ik groet jullie allemaal daar, Irene. Ik stuur de groeten voor jullie allemaal daar in Suriname. Ik hoop dat jullie alles te horen krijgen. Ja? Oké. En voor de rest zal ik zeggen, zo lobby. Zo, zo, Oh baby, zo lobby. Oh, ja, fantastisch. Dankjewel. En blijf ons volgen op Culturo TV. doe. Hey, power, hè, power. Power. Beste. Ja mensen, u ziet het Culturo TV hier op de markt. En op de markt werd Takangwantusma natuurlijk. Dag meneer, wat is uw naam? Frits. Flits. Frits. Frits. Ja. Mooi, dag meneer. U bent lekker op de markt vandaag. Ja. En wat brengt u op de markt? Een beetje boodschappen doen? Boodschappen, ja, een beetje wandelen. Een beetje wandelen. En u woont hier in de buurt? Nee, in Hoofddorp. Hoofddorp. En dat is toch een stukje rijden. En u vindt de markt hier zo gezellig? Ja, Je kunt hier veel kopen, hè? ja, klopt. En hoe lang bent u al in Nederland? U komt uit Suriname? Ja, ik kom uit Suriname. En hoe lang woont u in Nederland? 42 jaar. 42 jaar. Dat is een mooie tijd, hè? Ja, man. De assistent die je kon, ja zo. En toen je hier kwam, hoe was het? Was het iets leuker? Ja. Is het nu moeilijker met alles wat in de wereld gebeurt? Ja, nu is het veel moeilijker. Het is bijzonder moeilijk, maar even in Suriname volg je de situatie ook in het land. Ja, ook. Oh, ook gecondoleerd, die volgen, Santok is overleden. Ja. Wat was uw reactie, uw eerste reactie? Ja, ik vond het heel erg. Ja, ja. Het is ook erg, hè? Ja, ja, Op zo'n jonge leeftijd kan je zeggen. ja, klopt. En hoe vaak gaat u naar Suriname? Niet zo vaak, maar gaat toevallig in mei. U gaat ook mee. Gezellig. Heel leuk. En leven nog mensen daar. Ja, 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 families, ja. Families. Nou, nu weten ze dat je komt. Ja, ik heb ook een paar buitenvrouwen daar. Mevrouw, u heeft gehoord wat hij zegt? U bent de vrouw. Ik weet wie het zegt. Je weet wie het zegt. U maakt zich niet druk. Nee, totaal niet. Totaal niet. U weet wie het zegt, dus het komt goed. Ja, hij meent het niet hoor, want zo'n vrouw wil hij niet kwijt. Dat weet ik niet. Nee toch? Nee, zeg het expres omdat ze erbij is. Ja, omdat ze erbij is. Ja, en jullie komen gezellig vandaag op de markt. Ja. Heel leuk. En jullie gaan mee naar Suriname. Ja, klopt. Ja. En wat zijn de verwachtingen? Waar kijkt u naar uit als u in Suriname bent? Wat doet u in Suriname? Nou, familiebezoek en ja, lekker eten. Lekker eten. Ja, ja, Heerlijk eten. En zwemmen en dat soort dingen. ja, klopt. En ook genieten van het land natuurlijk. Ja, En ja, u volgt de situatie ook in Suriname. ja, klopt. En wat vindt u van Suriname? Gaat het vooruit of wat ziet u? Nou, als je dingen ziet op social media, overvallen, criminaliteit, en dan schrikt het je wel een beetje af. Criminaliteit, gezondheidszorg. Ja, dat soort dingen. Dus dan zoek je toch andere plekken om te verblijven, waar het veilig is en dat soort dingen. Oké, maar het is altijd fijn als je in Suriname bent, ondanks de criminaliteit. Maar wat doe je voor jezelf, om jezelf te beschermen? Neem je bepaalde maatregelen? Ja, nou, goed uitkijken en dat soort dingen, ja. Niet met geld laten showen, niet met die dollars lopen. Nee. Nee, ik heb een paar gescheurde blouses en zo. Ja. Wat zeg je nu gezegd? Je mag je hemd een beetje olle. Ja, toch? Ja. Nou, ze merken toch aan je dat je niet vandaar bent, dus Ze merken dus hoe je praat of zo. denk ik weet niet waar het ligt, want soms ben je ook gekleed net als mensen vandaar, maar Toch merken ze dat je Nederlander bent. ik kon het. Ja, dat zeggen ze. Ja. Ze weten het gewoon. Nou, ik ga jullie bedanken. Hebben jullie mensen om te groeten daar in Suriname? Waar was mijn Odi? Families de groeten. Ja, iedereen de groeten, alle families, kennissen.
Ja, noem maar op. Goed, Veel om iemand echt bij de naam te noemen. er zijn zoveel. Goed, maar goed, we gaan jullie bedanken. Ik zou zeggen, geniet in Suriname straks. En blijf ons volgen op Culturo TV. Ja, dankjewel hè. Dank je, Oké, fijne dag dankjewel. nog. Ja, mensen, je ziet het hier op de markt. Het is crisis in Nederland. Alles is zo duur geworden. Maar hier kan je nog heel goedkoop nog je spullen halen. Meneer, wat kan je hier halen? Je kan hier allemaal lekkere snoepjes, chocola, noem het maar op, voor bodemprijzen. Wat in de winkel 5 euro kost, kost bij ons maar 2 euro. Daarom is het zo druk. Iedereen beseft het hier. Welkom hier op de Haagse Markt. Ja, het is niet normaal. Inderdaad, u ziet het meneer. We zijn lekker bezig. Ja hoor. Ik zie het, je hebt het druk. Ja, maar kan je wel rekenen terwijl je verkoopt? 13, meneer, qua dat ben ik net een vrouw. Ik kan 2 dingen tegelijk. 14, 25 alsjeblieft. Mensen, je ziet het, terwijl die man met me praat, rekent hij uit het hoofd af. Die man is gewoon aan het tellen terwijl hij met me praat. Hoe is dat mogelijk? Hoe is dat mogelijk? Die man heeft een rekenmachine in zijn hoofd. Ja, maar ik doe gewoon 4 euro extra. Nee hoor, grapje. 14, 25 meneer. Mensen, je hoort dat, het is gezellig hier op de Haagse Markt. Hé, maar hoe doe je, want benzine is duur geworden. Ja, we doen alles op de fiets meneer. Ja, we doen alles op de fiets. Een bakfiets. Ja, Op de bakfiets, mensen, je hoort dat. en daar doen we alles van. Ja, die benzine is niet normaal. Waar zijn jullie van eigenlijk? Culturo TV, op YouTube kan je ons vinden. En dan mag je gezellig, nodig al je vrienden om te kijken hoe gezellig het hier is. Ik ga me abonneren. Helemaal goed. Geweldig, nou succes hier. Dank u wel. Tik hem aan en een mooie dag in Den Haag. Hè? Ja, gezellig, maar je ziet dat hier, terwijl die moet het hoofd rekenen. Het is allemaal gezellig hier op de markt, mensen. Kom gezellig naar Den Haag en geniet van het mooie weer. Ja, brada, hier zie je meer mensen hier op de markt. En hier sta ik met de meneer. Dag meneer, wat is je naam? Kate Robert, Robert. Robert, waar kom je vandaan? kom uit Guyana. Je komt uit Guyana, buurland Suriname. Ja, zeker, zeker. Mooi man. En ben je wel eens in Suriname geweest? Ja, zeker. Een paar jaren geleden, ja. Ja, dat is al een tijdje terug. Was je ooit in Suriname? Lijkt het een beetje op Guyana? Ja, hetzelfde. De cultuur is gewoon een beetje anders. Andere, ja, de taal, de eten. En ja, dat was het. Maar, Wat is het, maar je rijdt ook links daar. ja, hetzelfde ook. Hetzelfde. Daar is Suriname linksverkeer, alleen praat je Engels. Ja, Engels en in Suriname praten ze Nederlands en ja, toch? Maar je bent wel eens in Suriname geweest, dat is leuk. En vanuit Guyana ben je naar Nederland gekomen. Ja, toch. Toen ik 7 was. 7 jaar was, dan ben je in Nederland gekomen, moest je Nederlands leren. Moeilijk. Ja, was een hele, ja, was anders toch. Ik kom hier zo, zit in de klas en dan zit te praten, maar iemand zat met mij te praten, maar ik kon het niet begrijpen toch. Dus het is een beetje raar in het begin, weet je. Maar ja, als kind leer je veel. Ja, je leert snel. En hoe lang woon je in Nederland? Sinds 1999, dus Dat is een mooie poos. langer dan 25 jaar. Ja, maar leuk. En ga je vaak terug naar Guyana? Ja, ik ga toevallig dit jaar ga ik terug. Ik zeg je eerlijk, ik ben lang niet geweest omdat ik ben al die jaren naar Amerika geweest, weet je. En ik heb veel familie daar, dus daarom ik ga bijna elke jaar naar Amerika. En ik weet niet waarom ik niet terug ben gegaan naar Guyana, omdat ik hou echt van mijn land, weet je. Maar misschien is het nu makkelijker, want KLM gaat nu ook naar Guyana. Ja, dat zeker. Ja, dat was ook niet eens, maar het was gewoon van... Ik heb denk ik gewoon geen tijd voor gemaakt, dat was het. Ik ging elke jaar naar Amerika en mijn hoofd zat gewoon in Amerika te veel. Maar die ticket naar Suriname is duur. Hoe is de ticket naar Guyana? Heb je al een beetje gekeken? Ja, het komt ongeveer op hetzelfde neer, denk ik een 1000 euro of... ja, kijk, want als we naar Guyana gaan, is zeg maar een tussenstop. Je stopt in Sint Maarten als het goed is. En dan vanuit daar ga je weer verder. Weet je, ja. Ja, ongeveer 1000 euro. Ja, 1000 zo, denk. Ja, maar nu is het duurder geworden, denk ik, door het oorlog of zo. Benzine is duur geworden. Ja, dan merk je er wat van. Wat doe je in Nederland? Studeer je of werk je? Ik werk. Wat doe je dan? Ik ben een vuilnisman. Vuilnisman. Ja man, een goede beroep heb je. Ja, Het verdient goed toch? ja, dat wel, maar veel mensen willen het niet doen toch. Ze kijken zeg maar neer op een vuilnismanbaan. Maar ja, ik zeg je eerlijk, ik leef lekker hoor. Je staat achter, hè? Ja toch, Achter die vuilniswagen. ja toch, zeker. Maar vind je heel veel dingen? Vind je geen geld? Vind je geen mooie dingen? Ja, we vinden ja, van alles wel, van alles. We vinden echt van alles. En ja, ik heb gehoord, boys hebben zeg maar goud gevonden, kleden, een beetje van alles joh, echt alles. Mensen gooien nieuwe dingen weg ook, weet je, omdat ze gebruiken het niet meer of ze willen niet meer of ze hebben geen ruimte meer. Dus ja, Wat heb jij gevonden een keer? Wat je zegt, hey! ja,
Eigenlijk niks, man. Niks. En hoe lang werk je als vuilnisman? Ik werk, ja, ik ben nu bij een ander bedrijf. Ik heb bij HMS gewerkt bijvoorbeeld. En nu werk ik bij Avalex. Dus ik doe het zeg maar nu misschien 5 jaar ongeveer. 5 jaar vuilnisman. Maar het betaalt goed, heb ik gehoord hoor. Ja, ja nu wat ik nu verdien is €20 per uur. €20 per uur. Dus wat is je salaris per maand ongeveer? Ik denk zo'n 25 tot 2700. Netto. Ja, ja. Jongen, lekker toch? Ja, toch? Is redelijk toch? Is lekker, is goed. €2700. Weet je wat je kan doen als vuilnisman? Jongen, kan je doorgroeien? Kan je vuilnisman, chauffeur worden misschien? Ja, tuurlijk, tuurlijk. Je kan, als je C-rijbewijs haalt, kan je zeg maar een chauffeur worden natuurlijk. Of als je B-rijbewijs hebt, kan je ook zeg maar rijden. Want dan moet je ook, we halen ook grof vuil op. Dus dat, Je kan nog promotie maken. ja, tuurlijk, alles kan. Ja. Leuk, maar leuk om je gezien te hebben hier op de markt. En blijf ons volgen, Cultuur TV op Cultuur TV. Het is een Surinaamse zender, maar je kan het volgen. Het is lekker makkelijk om te volgen. Cultuur TV op YouTube. Ga ik doen. Shout-out naar jullie. En thank you. En wil je nog iemand groeten in Engels, in Guyana of weet ik veel waar ter wereld. Misschien Amerika kijken ze ook. Groet, zien ze het? Ja, sowieso. Mijn dochter Amoya en mijn moeder en al de boys, al de mensen van Den Haag sowieso. Al de mensen van Amerika, Guyana sowieso. Surinamers ook, weet je. Alle Caribbeaanse landen. Allemaal, big up. Je weet zelf. Ja toch, ja toch. Thank you man. Ik vind het leuk dat je voor de camera bent gekomen. En ik wens je heel veel succes. En het gaat je goed. Abo, thank you. Ja toch, zeker, zeker. Ja mensen, u ziet het. Hier hebben we een gezellige mevrouw, ook uit Suriname. Dag mevrouw, wat is uw naam? Ketney, Ketney. En ik ben vandaag lekker op de markt. zeker. En hoe lang bent u al in Nederland? Even kijken, 29 jaar. 29 jaar, dat is een mooie tijd. Zeker. En wat doet u vandaag op de markt? Wat doet u? Wat ik denk. Jo, lekker eten. Ja, ik ga wat kleren kopen, dus een beetje een dagje eruit. Dagje eruit. En woont u in de buurt? Woont u in de buurt? Nee hoor, ik woon in Zeist. Zeist. En dat is een stukje rijden. Zeker. Dat u met de auto dan. Afara, ja, met de auto. Met mijn zwager, ja. Hey, maar de benzine is duur geworden, hè? Ai boy, daarom komen we niet zo vaak meer als vroeger. Ja, maar kiro jij naar Kondre nou. Maar, gado dangau nu. Ga door dan gaan we nou. En We leven het. hoe vaak gaat u naar Suriname? Ik ben, was het vorig jaar? Ja, vorig jaar nog geweest. Vorig jaar, en hoe was het? Dat, ja, veel tegen. Veel tegen? Ik batoja akoru, dape faya migado. Om de haverkapje suku erko. De airco had u nodig. En heeft u airco thuis dan? Nee, in de auto, in de winkels. Boodschappen doen, alsof je iets koopt. Hup, de winkel. Maar hoe deed je thuis dan? Ventilator? Ja, ventilator. Maar wanneer ga je weer dan? Nou, als daarboven het wil, misschien volgend jaar. Wie weet. Gezellig, gezellig. Niet over een paar jaar. Maar de tickets gaan duur worden, dan gaan benzine van kerosine kon diri toe. Taki, mo jompo yung boto. Vrachtboto. Jouw point one bottle. Hey, maar volg je de situatie in Suriname een beetje? En niet echt, eerlijk Heb je gezegd. gehoord, Santoki, dit hè? Met alle respect. Boy, dat is na pas. Heb je niet gehoord? Ah, is in mijn volg nieuws. Het is al 4 dagen, die man is de ex-president. Ja, echt. Ja, hij is overleden, man. Meshing Futaki. Gecondoleerd. Jullie allemaal gecondoleerd Suriname. En heb je nog mensen in Suriname die we groeten? Ja, al mijn families en vrienden. En de groeten komen van? Ketni, Chitani. Hé, maar even voordat je weggaat, wat schaft de pot vandaag? Dekyu krabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tampum fui ala Bara, Waar ga je eten vandaag? vega toch? Oh, je bent vegan. Neem ik gewoon bami of zo. Ja, mi samek bami. Konyang bami ng tempe sambal. Neem ik gewoon bami. Ja, konyang. Mokon jara? Oké, maar rijk na. Zeist, ja. Oké, fijne dag. Rij gezellig weer naar huis en geniet ervan. Fijne dag. Oké, doei doei. Ja mensen, gezellig hier op de markt, hier in Den Haag. En hier sta ik ook met een dame. Dag mevrouw, wat is je naam? Ik ben Shaya. Ja, hey, gezellige mensen daar allemaal. Ja, hallo allemaal. Ja, hier gezellig op de markt. Woon je in de buurt? Ja, ik woon in Den Haag gewoon. Den Haag, en je bent hier lekker op de markt om iets lekkers te halen. Gave ijs. Café is ook zo lekker, vooral met dit weer. Klopt. En hoe lang, je komt uit Suriname?
Nee, ik ben hier geboren. Kom je wel eens in Suriname dan? Ja, ik ben laatst voor het eerst geweest. Ja, Suriname, wanneer was dat? Was 28 februari rond die tijd. Ik was met Holly ook daar. Oh, hoe was het? Het was heel leuk, heel gezellig. Ja. En is het anders dan hier? Het is heel anders. Ja, mensen die genieten daar echt van het leven. Hier doe je dat niet zo echt. Hier is anders. Hier is anders. Hier gaat alles zo snel, hè? Inderdaad, daar is geen tijdbesef, inderdaad. Alles is rustig. Ja. En als je daar gaat, wat doe je meer ook? Behalve dat zwemmen, leuke dingen. Ja, ik was naar een resort geweest. Ik heb een beetje Paramaribo gezien, komen wijnen, een beetje Suriname ontdekken. Was het de eerste keer of ben je vaker geweest? Nee, het was mijn eerste keer. Echt de eerste keer. Leuk, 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 leuk. Maar volg je de ontwikkeling een beetje? Heb je gehoord van de heer Santokki is overleden? Ja, ik heb het gehoord. Ik vind het heel erg. Ja, Ook gecondoleerd. ja u ook, jullie allemaal. Dankjewel. Het is natuurlijk ja, je gunt niemand de dood natuurlijk en hij is nog zo jong. Klopt, het is heel erg. Ja. Goed, je bent op de markt vandaag en wat ga je doen? Ga je iets speciaals koken vandaag? Nee, ik kom alleen voor schaafijs hier. Alleen voor die lekkere schaafijs hier op de markt. En hier is de Guldendaal. De waard zeg ik altijd. Maar als het nog zo is, weet ik niet, want alles wordt gigantisch duur. Klopt, ja. Goed, ja, mensen in Suriname, je mag iedereen de groeten doen. Nou, iedereen groetjes en geniet in Suriname. In Nederland is dat niet zo zoals daar, dus geniet ervan. Geweldig, oké, dankjewel. Spontaan voor de Kamer van Cultuur TV en blijf ons volgen. Ja hoor, komt goed. Oké, doei doei, dag. Dan gaan ze jouw Debaka Culturo hier nog steeds op de markt, Den Haag. En dan zie ik een paar leuke mensen. Dag mevrouw, wat is uw naam? Mijn naam is Santricia. Hi, welkom bij Culturo TV. We zijn hier op de markt. Wat doe je vandaag op de markt? Nou, ik ben gewoon even komen wandelen. Even, even een rondje maken. Een beetje komen wandelen, het is gezellig, de zon schijnt. Waar kom je verder vandaan? Ben je in Nederland geboren? Nee, ik ben in Suriname geboren. Oké, en hoe vaak ga je naar Suriname? Ik ben laatst 20 jaar geleden geweest. Na 20 jaar ben je geweest. En hoe was het na 20 jaar? Het was geweldig. Ja? Ja, ik wil weer terug. Dat is leuk, dat is fijn om te horen. Wat is zo mooi aan Suriname? De natuur, ja, de mensen. Toch anders. Anders dan het eten. Het eten vooral, ja. Veel mensen zeggen, Niet missen, ja. die kunnen we echt niet missen. Dus je bent naar Suriname gegaan? Ja, we zijn ook naar binnenland geweest. Het was echt prachtig. Binnenland ben je geweest en speciale dingen gedaan. Er was Holly daar. Er was Holly, ja. Dat was ook heel leuk. Leuker dan hier. Leuker dan hier. En het is heel leuk in Suriname. Maar de ticketprijs is een beetje duur, hè? Ja, dat is zo, maar we hebben het gewoon ervoor over. Jullie hebben het voor over gehad om weer even na 20 jaar naar Suriname te gaan. Hé, maar heb je gevolgd? De heer Santokki is overleden, hè? Ja, dat klopt. Dat is zielig. Zeker. Want hij was niet zo oud, 67 jaar. En nu al, ja, jammer. We condoleren de nabestaanden vooral. Maar goed, Suriname smaakt naar meer, zei je? Ja, zeker. We gaan weer terug. Ja, je gaat terug. Je wil gewoon niet terugkomen, hoor ik net. Nee, klopt. Ja. Het is toch weer even wennen om terug te zijn. En je hebt vrienden gemaakt daar, familie gezien. Ja, heel veel. En je mag ze straks de groeten doen. Als je wat tegen ze wil zeggen, mag je het nu. Je mag in de camera kijken. En natuurlijk iedereen de groeten doen, nu waar je was. Ja, ik doe gewoon iedereen de groeten. Oké, ja mensen, je ziet dat hier op de markt komen nog de mensen tegen die nog net uit Suriname zijn. Niet zo lang geleden. Pakwa gevierd daar in Suriname. En het was fantastisch. Hey, we gaan je bedanken en dankjewel. Ja, dankjewel. Blijf ons volgen op Cultuur TV. Ja mensen, dit was het ook alweer Cultuur TV speciaal voor jou hier op de markt. En het is een gezellige dag. En natuurlijk zijn we trots op onze mensen. Goed, dank jullie voor het kijken. En zeggen altijd weer, blijven volgen, deel het. Want zonder jullie zijn we nergens. Goed, geef het door. Dankjewel voor het kijken. En tot de volgende keer. Bye bye, zwaai zwaai. Dag.
Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.